Right, so once again is it another episode van Culture Talk. Sit down with me. Die tafel is vol vandaag, die tafel is heavy big. Er was nog nooit zo in de studio geweest. Even toen Stabo heel even geweest, toen was het één meer. So, als je nog niet weet, dan weet je nou, maak zeker op de like, comment en subscribe to this YouTube channel. Nothing else is all wat ik vraag van hoe kom subscribe was only één zin. So please do that and let's keep the movement alive. Guys, om in te duiken jullie, stel voor jullie zelf voor aan die mensen wat ons horen wie jullie elkeen is en als collective wie jullie is. Als je bij jou begint. Ons begin bij die cruise naam. Yes. Cruise naam is Reebreeds. Yes, Reebreeds. Ik is Mastermind Easy. Shout out, Mastermind. Next aan. Oké, ja, nee, dus Mastermind is onze Reebreeds, ik kan die slijmen. Die slijm. Ja. En deze, ja, hoe kreeg je zie dood? Zie dood. Ja, nee, is basket in mensen man. Basket? Wat is een basket erin? Hij jeans. Hij respect in een icon. Maar net niet zie wat die waarom kennen. Maar ik denk bij de hoe ga je dat kennen. Zo ons, jullie zullen namens Reebreeds. Van waar van jullie, als jullie allemaal van één ere, van waar jullie wat ze hoe representeren. Ons is van soort like. Nou, soortelijk. Hoe zij wat gekomen naar ons, dus zij het zeeslijn. En ik ja, Zo, maar hij represent soort like, nou sterk op. Hij represent eigenlijk die hele wereld zoals allemaal. Als Reebreeds ons represent allemaal wat ons geeft. Zo is jullie represent jullie. Niet net soort like, niet net van jullie wil waar die man ook oorspronkelijk vanuit de boodschap. Als je Lakwoord zegt, men zou ook Lakwoord is boodschap van die boodschap, maar gewoon zit die andere way. Dus wat G-Slime, jullie kennen van G-Slime. Hoe lang maak jullie nou music nou? Hoe lang maak je individueel begint dat? Ken ik begin bij Bredo, aan een zoek om te Bredo. Hoe lang maak je nou music? Ik heb eerst hier samen gemaakt. Je Iski, ik shout-out Iski van die vogel. Yes, dat is Iski. Dat is een andere zaak. Nee? Ik heb het opgelet. Oké, zo je Iski het min of meer dezelfde tijd begint. Iski, maar je weet een beetje Engels dan. Je weet een beetje Engels dan. Ja, nee, kijk, zoals ik moet zeggen, het is altijd zo zeg maar, als je aan de wees, je gaat altijd het niet eerste ernstig vatten. Ja, ga je de eerste trek, de tweede trek, is allemaal zo'n elkaar, maar dan begint het zo moeilijk. Je staat op de eerste raad, zo je moet die raad gaan, voor je in die motion gaan zo. Je zou eerst keer oprijden, maar het ernstige vatten zo, je begint een music maken. Zo, wanneer was hij? 2-3 jaar terug? 3 jaar terug. Ik vat, Basket, je gaat niet uw naam vergeten. Nee, Hoe lang maak je? Nee, ik maak maar nog 2 jaar man. 2 jaar? Ik ben hier gewoon nog dit. Wieso niet? Die slime. G-Slime? Dat aflevering? Nee. So je zei lobby, budget is gewoon. Ja, nee. Ik zou dat de chat ja, zo je klop is er zo, want ze is zo in die building op mijn chat. Ik kan niet zeggen legend, maar dat is beter dan een legend, maar je zit niet binnenkant. Want als ik bij deze avond daar een studio voor je wat je weet. Maar als je kunt, je zegt G, K-dot is kinderen nog maar, is G-dot dit. Zo van mij, je kunt hoe lang maak je jouw muziek? Nee, ik maak nog wel eens zo'n 6 jaar muziek. Yes bro. Ik heb ook mijn eigen muziek gemaakt, dus ik heb op YouTube. Zo je hebt een YouTube channel? Wat is je YouTube channel? Jason Piet ook, ik zal hem maar opzoeken. Maar jullie geloof je dat je kan houden een groep YouTube channel als Reebreeds. Want we hebben om en doen. Oké. Ja, dan hebben we nog change nog eigenlijk. Onze gezellig houden we pak. Je zei maak maar 6 jaar muziek. Je hebt muziek op YouTube zo. De wens komt bij je makelen. Dat is like een potje kosme. Je hebt de lijkt begint. Je ziet dat je komt vooral in video. Ja, dit is wat die Reebreeds ook maken. Reebreeds of rappers. Dat ik kan zeggen. G-Slime, yoga zeggen zo bekend al. Want zien jouw visuals. Je kap aan met bij je leed mee bro. Ik heb gezien af van helemaal wil ze kan niet op zoiets en hij kan gebleven.
maar soos ek nou oplet, die bly nie so gelyk nog. So, jy loop kan bou net waar jy gaan. Is daar shout-out vir die ouens en hulle wil waar jy saam gewerk het daar? Ja, Vago, Doughboy, Koos, Tamiek, allemaal noem hulle so man. Ja, oké. Loskinders, hulle allemaal, Pinewijs. Ja, nee, jullie zien die man G-Slime is er all over. Hij is, nou, en zoals ik zei, ik heb nou een transformation gezien. En die wat ik nou zeg, ik kan zeggen, nee, hij is, of hij, paar van ons kan zeggen, you are versatile when it comes to the type of beats en zo. Zij springen op enige ding, ik kan freestyle. Het maakt jou, veel het bij mij. Als iemand zo creatief is, you know, dan buiten kan die box op die beat, en als je beat gezet wordt en dan doe je ding, ik zie jou reels en hij zo, hou vast en hij wil content uitpush, because hij is weinig naar doen, als de groep push uit, groep content, dat mensen zien en zo. Mastermind, ik heb bij mijn hoen komen hoor, en ik zal je naam vergeten, die man, hij is niet geschrikt, nee bro, hij dacht, in zijn muziekvideo's is te schrikken, hij was zeggen, nou zie je kind, bro. Sempat die bau ni si di masuk bulan mah di kau musik. Kayak gitu selalu nih telang kasih makan terus ya, paman. Dengan bahkan di arts and culture school dan. Yes. Singnya si amunas, nanti plus no performance way. Fan music tadi menit, drama. Mau iya so. Dibas kuda. Itu teka apa kan nih dari pausing itu kan sa rap song kayak itu kan guys. Shout out to all daman sa Viet bisa. Ali guys, Wayne Mariela, ali awan sa Viet. Bidi. Shout out Bidi. Nee, Bidi is bekend voor jong talent, bro. Is bekend van hun talented. Yang beriala dengan apa kan pati pemkeraya, ya pun talent sih. Terus kalian dat talent so egetan problem. All over met business way. So, hij is wat je kon vouwen en hij van de man. Ja, hoe is dat je het zo kunnen maken? Nee, zo kunnen dat ook zijn. Hoe is het zo kunnen maken? Nou, in hij zat ik kom zien toen ons een keer gewerkt het en zo het lijkt op. Toen zijn zo veel die mensen zijn liefde en zo het lijkt. Als het komt bij als Wesley nog. En maar is die andere team. All-Stars. Hey bro, het is die support is zo lekker hectiek. Babas, Babas siya. Nee, zoals Babas nog wel allemaal in zijn rij. Hij zei allemaal in zijn rij. Geen al hele leerkans komen van. Oh, hij die Babas, ja, maar basket. Hey, maar basket is klinken compact en hij is vol goed. Hij is geen klinkmesjes. Geen klinkmesjes. Zie je klinkmesjes net zijn van die screwdriver. Die zijn openers. Hij was krijg. Hij zei, nou kom vallen in die korting. Nee, die man niet. Hij is blessed voor de man. Ja. Zo, ik heb nou die dag gezien. Jullie is bezig om een musicvideo te zoeken. Of als ik vanochtend wat heb gezien. En die leiding zit bij IQ. Wat ik was gisteren. Ja, hij is kwaai. Maar jullie niet aan bij me zoeken zeker. Respect ya. So apa sih nama senang? Selain ni, ada pun asyik Novik lah. Friday release. Awan san Shout out yang lain sa sobat media itu follower. Big shout out to them. Yang di bayar kerja club ada ya. Kijk niet zo, jullie type of genre voor die mensen wat je weet, jullie genre hoe, wat ze genre zou je zeggen? Enigeen, point, enigeen. Ik heb het geprobeerd als ik like kids rapping. Zoals amper zoals Drake. Ja, ook een melodie. Maar ik vond het iets anders op. Ja, ik heb nog een stukje van alles doen. Wat ze naam, R&B. Oké, zo hier is hij en dan zo aan die trap en mix jullie dat zo R&B, die zingen zoals een vocalist en Combine alles en allemaal. Die man is een zanger, die man. Die ook een zanger? Ja, dan kijk je daar ook. Dan ik zie je zo'n potjikos en zo'n mixen van alles. Kijk je weet, jullie allemaal je backgrounds en zo zijn. Is kinderen ook kijken naar jullie toe. Als hij enig iets van jullie zo kind van gemotiveerd met man. Je ziet aan onze areas nowadays. It's going rough. Zoals Wolf me aan.
hoofse songs, hot grounds, is all over is dood en hy noem 'n klomp areas, hulle van soort, like, jy weet wat hulle environment en so dat. So, sal jy sê, die music wat jy maak, help 'n kind wat dalk wil homself bevang in gangsterism of in drug abuse of in alcohol abuse of hoe sal jy sê, like, julle music praat met dit, is dit meer oor van ons explain julle hoe het is, sodat julle nie moet het deurmaak nie. Nee? Something like that, so as jy nog dieper kan Dit kan van hy soms. Kijk, wat naam is nou? Die ene naam is Gunshots en die ene naam is... Ek het Gunshots het ek al gehoor aan die open. En hoe sê jy, wat sê? Ons wil eintlik meer net, hy kan soos vir die youngsters daar buite man. Moet ook nie net die hele tyd kyk wat gebeur. Oké, jy kan kyk na die talent en alles, miskien, nee, hy man is kwaai, miskien 'n kwaai kar of goed. Yes. Ek wil net vir die youngsters sê, wat jy het wat jy oor droom man, follow net hy droom. Jy hoef nie 'n rapper te wees of soos hy of ietsie, of miskien 'n winkel te besit of ietsie. Jy kan enige ding doen wat jy wil doen man. Soos die Maar man, net positive mindset. as ek nou kan sê, ek nou gehoor, die man het elkaar van hy sê, besigheid man, en hoe net ook gesê, die man, om myn is op besigheid maak, is om te excel, om geld te maak, en soos hy, sê hulle, maar ek kom hoor van, Jens de Ney mastermind sê het, en ek, Ek lyk het weer as motivational speaking. nee, So wat ek eintlik doen in my music, ek sal die boodskap hard uit daar buite vir die mense, om so uit te weet, doen net die regte ding man, en sal jou geloof eerst, jy kan niks aan jou geloof doen, so dat as jy nie God eerst het nie, dan gaan al jou planne eintlik sak in mekaar, en sê, want soos ek nog kan sê, het is nou nie, spiritual, ek weet nou nie, het is eerlijk, dis wat ek jou moest doen, die vraag ek is so dat ek is elke sondag nou, wel in die keer geen goed nie, maar ek streef vir hy goede. Ek wil ook my music draai ek in 'n way om en dan sit ek gospel in dit en Yes, ek kan hy guys doen. Ons wil so hy eintlik feed vir die ghetto streets. Want ons soek ook hy hoor hy dan nie man. Ons almal ons saam staan en as ek vir die goede nie. That's exactly what you Dis nou net vir talent, net almal bring net talent by die tafel kyk jy. Hierso net, hierso sien slide. Ja, almal bring net iets man. So maak ons meer. So jy miskien as nou baie ek gaan nou weer staan en gaan nou weer begin en my eer is in te performance soos hy. Ek dink as julle ouens meer sal uitkom en te werk saam met artists wat aan hy kant is in Noord-Amerika is, in die Noord-Amerika is ander areas in ons plekke. Baie jy net saam connect met collab en sien hoe die liefde buite kan regtig is. Ek weet nie as liefde hier buite op die streets. Dit mag lyk asof net ouens al beef en so, but ek weet ek nou al kom trot nou al 'n tydjie nou al saam shows wat ons doen in die communities en is naam te sien hoe artists support, you know, because hy wil begin daar so. Ons moenie mense convince kyk ons gaan net ook 'n show van 'n nog 'n artist. Alhoewel ek die gaan perform by die support system. Yes. So ek het die man al gesien by al die events en sien ek vir die slide. Al gaan ek nou sien as die my event ek al wie was sien my ek ken niemand nie ek is ook maar net die om content te vat en om te post op my behalf. Meng julle self, maak julle self was dit ja, maak dit wat so wel ek kan. Yes. So ek kan van die man is ek die jongste. Is die jongste nie kon julle het 'n long jam wat nog wat kan gaan lê bro. Hou ons nog vocalist en laat ons op tot hoor. Wees consistent, bly buite. So wanneer julle in orde om consistent te wees, wanneer laat julle gebeur? Hoeveel keer record julle like as dit kom in 'n week of in 'n maand? Kom ons sê 'n maand. Hoeveel songs record julle like in 'n maand? Ons sal nie in die taal te neem. Nee. Ons doen dit net as jy moed in is en dan gaan ons net vir dit. Hy maak so 9 maande. 9 maande. Ja, ek sê soos. Hy so right. Hy soms dit dan as 'n paar wat nog regtig. Nee, hy is wel dit gaan altyd so werk man. 'n Ander raad my ook gesê kyk ek record soos hy record nou die helfte en dan gaan ek na iets anders toe, ander ding toe, dan kom ek weer. Oor 3-4 keer terug my sê hulle dan net om weer inspire met op te kry, ja, en dan jou mind weer clear te maak. So julle is baie creatief, julle saam in die boot sit. As jy ek so 'n debat, hoe gaan my mind wees? As 'n competition soos 'n healthy competition, julle weet mos 'n healthy competition. Die een inspire en die nog harder te gaan. Wat se een in die bondel van julle is hy wat altyd as ek sê nee, maar kyk, jou verskil nog nie so onder se kom
so denken of ons kom ons werk harder op. Ja, wie zei wat zo gaan altijd zo uitkomen. Die man. Zo hele uplift elkaar in de studio. Want kijk, ik ben al in de studio gekomen. Ik kom zien ik hier. Jongens, en zijn positie, ik kracht weg. Ja, want die is nog schaam. Want die brood nog anderen gaan nou op omvullen. En jij moet niet zijn in bootjes. Nou gaan hij, en hij is bij wat gebeuren. Hij is bij wat gebeuren. Zo als jullie zo zijn weer gaan weten, longevity aan jullie groepen. Ja nee, er gaan uit. Nee, maar jij wilt te veel doen. Even in limelight. Hij moet altijd iemand is. Wanneer ze bij een dansgroep zijn, dan ga je wat zien. Hij gaat als een lead dansen. Zo hij moet iemand is. En dan zie je niet die ene is die lead omdat hij beter is. Hij is gekies onder een squad. Hij draait in het team. Yes. Maar ons werkt allemaal towards één. Zo, jullie doen jullie visuals. Ik zie een kleine doen visuals. Wie is er niet? Ga naar mee bro, doe het. Because dan ga je niet meer buiten gaan. En ze gaan meer consistent. Je split werk op. Split je werk op. En dus ik zeg. Multi-talented boys. Yes. Jullie is dan een reebriets mee bro. Zo. En dat enige andere mensen waar jullie wil. Voor shout-out misschien. Enige. Shout-out van mijn ma man. Ja? Nee. Ja, benar shout-out because ik ben het vader man. Oké. Respect. Saya keluar kia, saya anak dah kita bukti diri tu ayo kita mesti ada. Yang benar sih yang Yung papiera pe kalay mo mo. Mama dua sih mesti. Nee, respect. Nee. Shout-out to my Tania, kaya shout-out to Ama lah. Pati for listening. Come on. Ama wat support voor die representant. Ik kom ster. Kijk, ik heb veel eens als jullie niet zo goed eten, dan gaan het te ver gaan. Because my Tania support, my regardless. Het gaan die wensen afkicken, you know. En als jullie die werk inzet en niet net staat maken op music om geld in te brengen als een groep. Shout-out voor al die beeld van hij wat is hier. Waar die inzet zal hij uitkrijgen. Shout-out al die beeld. En hoe vast mee bro? Luister maar, hij moet er van kleins af aan man. Hoe vast mee bro? Kijk jongens, als jullie gedropt het, nou jullie EP's wat gaan komen, zijn enige EP's zijn aan weer mixtapes, EP's. Next EP's, nog singles zijn er nog niet aan bezig. Nee, oké, zo jullie wel consistent is met singles. Zo is ook het beste maar zo te gaan singles te single. Zo jullie gaan ook bij zien van de repreets af. Jullie kunnen gaan uitchecken op G-Slime's channel op YouTube. Bij die naam gaan zijn, binnenkort gaan het zijn. Jullie gaan horen wat G-Slime of from channel op voor die groep. En zeg, kom aan guys, we gaan hier nog een nieuwe ding beginnen. Ons vat het samen, ons vat onze mensen verder aan. Guys, prosperity voor jullie allemaal man. En als jullie een EP of wat even jullie weer gaan komen en al ga je een video komen aan het interesseren, ons gaan erop. Dat is het enige laatste ding waar jullie wil eten, misschien voor de mensen. Enige laatste ding voor ons afsluiten. Niks van jullie even. Kaya ako nila mo niet zijn te share. Nee? Dus ik zei, onze video wordt goed klaar van gisteren. Oké, zo, ik heb ook vrijdag. Hij is al bij jullie. Zo, die music video, drop. Vrijdag. Ja. Toen het slimy. Toen het slimy is direct zijn naam. Reebriets. Dat is geshoot hier in alle area. Die wat er niet was aan mensen nog eens in de video geweest. Ja, zij doen je niet. Oude hij broer gezien ja? Ja, hij broer is los joh. Nee, hij broer is los. Ja, mensen dan, ik ken hij wel als een Nee, hij broer is los. ja, maar dat is een stier op wat is goed. Wat was was doen er like video op die man net op you die blauw tijd die nee ja hij heeft gezien hij komt zoals hij net zo en ik denk hij moet lopen met een valletje zo een pegas hij is eerst nog met die koppen gaan wat jullie gaan hier zien van de reebriets dank jullie allemaal man ons gaan opvolgen en dan gaan we zomaar nog hier nog gaan. Shout-out voor allemaal. Big shout-out. Jullie soortelijk van Douwense kant. Spullen. Als je vergeet om te liken, als je vergeet om te comment of subscribe, nou is het tijd. Like, comment en subscribe. Niet ook op mijn channel, maar op G-Slime's channel. En support die guys, also known as Reebriets in the building. Ons
Ga je weer zien tot die next episode. Ek is Mick de promotor. En ons is het chill samen. Rebreeze van Soortlik. We out here like dit. Net liefde van onze kant. Say,